We zijn daar een paar jaar geleden mee begonnen en als je kijkt de periode mei tot en met september, dan zie je op diverse plekken heel veel kleuren, bloemen die in bloei staan. En dat geeft natuurlijk wel een heel vrolijk gezicht. Dit is golfclub De Semslanden in Gasselter-Nijveen. Een vrachtwagen heeft net een bult natuurhooi afgeleverd. Het gaat om hooi afkomstig van een terreintje op de Havelterberg. Daar ligt de zogeheten kleine startbaan en dat is een van de best ontwikkelde heischrale graslanden van ons land. Wij verzamelen het hooi omdat dit grasland eigenlijk een heel typisch voorbeeld is van een heischraal grasland met zijn specifieke soorten. En die specifieke soorten die komen eigenlijk in zijn totaliteit alleen in dit terrein voor. Op heischrale graslanden groeien allerlei bijzondere planten. Tegenwoordig zijn deze graslanden bijna overal verdwenen. En daarom is hooi van dit veldje een kostbaar goed, want het zit vol plantenzaden. Wat gaat er met het hooi gebeuren? Nou, dat hooi verzamelen en dat brengen we met een vrachtwagen her en der rond. Allerlei projecten in Drenthe, waar nieuwe natuur wordt gecreëerd of gemaakt is. Dit is voornamelijk molinia, pijpenstrootje. Dus dat is eigenlijk cellulose, hè? Dus dat heeft helemaal geen voeding. En als je dan gaat zoeken, dan vind je inderdaad in allerlei leuke soorten. Bijvoorbeeld bladeren van de blauwe knoop. Ik vind zelfs schapengras. Tormenteel, hier een pleien. Sphagnum, dus veenmos. We zagen net nog weegbree. 2 jaar geleden werd de noodklok geluid over de heischrale graslanden. In ons land is er misschien maar 30 of 40 hectare over. Door het maaisel van de kleine startbaan te verspreiden, kan het oppervlakte heischraal grasland toenemen. Zoals op deze golfbaan. Ik vind het belangrijk om met name de natuur meer diversiteit te geven. Dus meer soorten een kans. Zowel vogels als bloemen, bijen. Tegenwoordig zien we ook verschrikkelijk veel paddenstoelen in alle vormen, kleuren en maten. Dus de natuur die is erg achteruit gegaan. En hier hebben we een gebied waar we geen bestrijdingsmiddelen en geen meststoffen gebruiken. En daarom gaat deze natuur zich hier zo goed ontwikkelen.